Ik zit hier midden in de landerijen bij Jouwswier en ik ben onderwijs naar Jacob en Doetie. Jacob heeft zijn vrouw opjoen voor een lekker Valentijnsontbijtje. Dus we zullen even zien als we verrassen kennen. Nou, ik zeg Jacob als steenvals, maar de honden er ook al bij. Kom maar mij, beestje. Dan zullen we eens even zien hier. Goeiedag. Is dit Jacob? Zeg eens aan, dan weet je ook waarom dat ik je ben. Jazeker, dat klopt. Kun je misschien vertellen, waarom ben ik je? Ja. Nou, ik zei een actie voorbij kwam voor Valentijnsdag. Nou, ik dacht voordat ik jou mijn vrouw op. Ze had altijd drukte dan maar als gasthouder hier. En nou, ze had de Zwarthuis bij altijd erbij natuurlijk. En dan, ja, alle jongen dan kom ik thuis en dan had ze een pondje warm van mijn kleden. Dus ik denk van, nou, dit lijkt me wel een leuke actie en had daar de waardering voor te gaan. Is het thuis? Ze is thuis en ze is heel verdruid, dus ze had je hem zien. Nou, dan jou ook het pakketje verstoren, maar je die zelf wel even om, ja. Dan rennen we even mee. Ja, kom maar. Dus ze had al wat in de gaten, zou het zijn? Ja, ik zei al verdruid. Dus, Jongens, de deur gaat open, we gaan gauw zien. Ah, goeie. Ja, Jacob, die wil graag heen. Wat zei ze? ja. Nou, ik zei van de week de actie voor RTV NOW voor Valentijnsdag. Ik denk jou daar op. Het is monsterachtig, dat hoest op uw been, dat ik altijd post. Hoest als gasthouder hier bezig geweest. En alle jongen had ik een pondje warm eten. Dus ik denk van, dit is een mooie waardering voor jou. Nou, super lief. Nou. Dank u wel. Altijd. Hartstikke mooi, dank u wel. Het ziet er goed uit. Ik kan er wel lekker van genieten met je aan. Of met je aan, zou het zijn. Ja, nou, dat komt helemaal klaar. Ja.